Taking the shot. Hou jij van actiefilms zonder actie? Of hou je van horrorfilms zonder horror? Dan vind je het vast geweldig om een flatscreen tv te kopen zonder extra geluidssysteem. Met het rotgeluid dat uit de kleine plastic speakers van je tv komt, heb je gegarandeerd saaie filmavonden. Voor de mensen die wel een film schreven en een echte bioscoopervaring thuis willen, kom langs bij hi-fi Clubben. We hebben tv-geluid in alle soorten, maten en prijsklassen. Zelfs kleine onzichtbare oplossingen zoals deze zijn 1 miljoen keer beter dan de speakers van je tv. Bad sound kills good movies.